Kielstra is een grote speler als het gaat om ambulance en personenvervoer. Ze verzorgen meer dan 2/3 part van de ambulances in Friesland. Er werken meer dan 300 mensen verdeeld op 10 locaties. Na 83 jaar hebben ze van de morgen het oude gebouw midden in Drachten verwisselen voor nijbouw. Op onze oude locatie zien we in al je verschillende panden. De ambulancemeesters moesten nu het ene pand wijren naar de garage om hun ambulance op te halen. De kleine magazine weer in het Noordpand. En hier is alles mooi bij elkaar en dat scheelt enorm. Wij meten dat nauwkeurig en we denken toch wel dat er een 20 tot 30 seconden winst in zitten. Laten we naar het gebouw zorgen, inclusief groen en alle orenkosten, dan komen we op zo'n 6 miljoen euro. Kielstra had zo'n januari een nijcontract voor 4 ambulancevervoer. Een goede basis voor deze grote investering. Vanmorgen is het al een keer nog even wennen. Goedemorgen, kan je persoon voor met Jan? Verbindings moeten oerskekelen naar de nieuwe centrale en dat is altijd spannend. Ja, nee, 18 hier op oude locatie op een nij, ja, dus toch weer oors en weer nij en dat is ook wel leuk. En we zijn nu daarin. Wat opvalt is de romme opzet. Kantoorruimtes en aan het einde van de gang zit een verblijfsruimte voor de ambulancemedewerkers. De locatie op bedrijventerrein Aaszoon Noord zit dus jonken de meldkamer Noord-Nederland. Net eens bewust, maar het is wel een voordeel. Maar er is meer vooruitgang. Het is wel al je nij. We zitten bijvoorbeeld met verluchting, met verwarming en dat soort innovatieve systemen. Dat is al je nij. Het is volle dwarsum, ja. De komende weekend moeten een eigen tankstation en waskstretten nog opgebouwd worden. Op 12 april opent commissaris van de Koninginne Jorritsma officieel de nijbouw van Kielstra.